ik... Oh, want ik moet me een beetje vasthouden. Hou je aan haar vast. Ja? En dan hoop je dat ze niet gaat... Kijk, ze doet haar neus al. Ja. Gaat hij niet? Zit hij... Rood paard. Oh. Zo. Was dat nou zo moeilijk? Ik moet heel even staan. Nu even naar beneden. Ja, even, ja. Zo. Nou. Oh. Beetje grote bocht. Zo. Kan die los? Zodat ik zeker weet Dat het verkeerde is. dat ik zeker weet dat hij goed vast raakt nu. Ja, Wat doe jij? ik zit op nu. En waarom? Nou, ik wou het weer heel graag. En het is ook al heel lang geleden. En ik vind- Want je wou nog wat vragen, toch? Aan Yvonne. Hoeveel kinderen heeft Uniek eigenlijk al? Want ja, ik weet sowieso Eefje, Rising Star en ik weet verder de rest bijna niet. En wat wou je nog meer vragen? Ehm, Ik weet het niet meer. Wat wou je nog eens een keer echt met het... Zadelrijden Hallo. op Uniek. Ook echt in een bak. Ik vind het zo fijn om hierop te zitten. Het is ook lekker hoog. Ik kan gewoon bijna alles zien van deze stal. Nou, Wat doet hij nou? snurkt. Ze slaapt. Maar jij moet zo ook naar bed. En Uniek ook. Oh, Dus, zwaai maar even. doei. Ik ga zo wel slapen in plaats van in mijn bed. Lieverd, hè? Zo, ik schrok. Maar ga even chill staan. Draai haar eerst zo meteen om.
ook heel lekker. Nou, helemaal wel. Goed zo, Louis. Vandaag heel goed gedaan. Ja. Niet zo. Ze denkt, heb je nog meer lekkers in die bak? Gaat het niet? Schuif je het eten even aan? Dat was makkelijk. Die was wel een beetje moeilijk. Zo. Zo goed. Ik gooi het weer gelijk weg. Dit is niet zoals ze normaal doen. Nee. Maar dan... Ga er maar eens op zitten dan. Wat? Ga er maar eens op zitten. Oh nee, ik moet nou in de regen naar huis. Waar heb ik het? It's a rainy day. Nou, goed bezig, Fafaya.